Eurotramp weer in een G-tramp. Het past niet. Ja, dat ga je niet doen. Nee, zo? Ja? Helemaal gek. Brett is les aan het geven, dan gebeurt er dit. Oh, mijn tand zit los. Welkom bij weer een nieuwe video van Jochen Crossjumps. Willen jullie weer zien wat ik deze week heb meegemaakt? Check even heel de video. Brett gaat op zijn bakkes. Haha, ja! Ome Jochen mag vandaag weer lekker op de baan staan. We hebben een nieuwe trick, dat wordt denk ik trick van de maand. Side, drie kwart draaien naar front. En volgens mij zijn er nou drie die het kunnen. Stel je even voor. Hallo, ik ben Gijs van Meuschem op Instagram gijs.flips met een z. Volg me allemaal even, het zal gewaardeerd worden. Ik ga hem nu proberen. Oké, ja. Mots waren die laatst allemaal aan het proberen. Ah, leuk. Luister, ik ga maar jouw challenge doen. Is goed. Kun jij hem binnen 5 sprongen landen? En landen is op je voeten, ja. Je mag dan wel een beetje... Ja. Je handen mogen de mat niet raken, ja. Krijg je een vrijkaartje. Een vrijkaartje? Ja. Oké. Ik ga het proberen. Oeh, dat is poging 1. Oké. Sjopke. Ah, je had hem ook gedaan, hè? Side, drie kwart draaien, front, toch? Ja. Nog een keer. Bijna. Bijna. Maar het was echt heel bijna. Ik telde hem al bijna. Nou, bijna. Ik niet. Poging 3. Poging 4. Kom op, jij hebt nog 2 pogingen. Kom op. Oh, laatste poging. No pressure. Kwartiertje langer als hij hem nu landt. En nu gaat hij hem landen, ik weet het zeker. Let op. Ik ben een beetje paranormaal begaafd. Ik weet dat. De mat is goed leggen. De mat goed? Dit wordt hem. Geen pressure. Kwartiertje lang, hè? Kom op. Ja? Ja, ik tel hem. Ik tel hem. Het is wel echt heel jammer. Een half uurtje langer. Oké. Okay. Ja? Ja. Dankjewel. Wat gaat hij doen? Weer. Kwad. Eerste keer quad is altijd spannend, maar hij deed hem wel vrekkers mooi. Tijmen heeft een hele leuke challenge voor heel de crew. Maar Brett is het eerste slachtoffer. Ik hoop altijd dat het goed gaat, maar bij deze beetje, klein beetje toch dat het ook wel fout kan gaan. Oké, komt ie. Oké. Nou jij Brett, jij hebt het nog nooit geprobeerd hè? Nee. Gaat het lukken bij Brett? Ja. Ja. Moet Brett een beetje uitglijden? Ja. Lekker. Oh. Was die oké? Okay? Ja, ja, ja. Matig. Ja, dat kan wel. Die vind ik ook. Hij ging gewoon bijna op zijn nek. Ja, dat ook. Ga ik nog proberen? Ja, ja, lekker vriend. Oh, oké. Okay. Hij landt hem goed. Oké, okay, lekker mensen. Het is weer een nieuwe dag. We hebben weer 2 nieuwe slachtoffers, nieuwe dag. En dat zijn... Roy. En Stefano. Ja. Doe hem nog 1 keer voor. Dit was hem. Ik weet niet of ik hem zelf nog kan hoor. Oh, maar dat kan heel erg fout gaan. Ja. Maar we gaan het wel proberen. Ja, kan. Dus doe je benen. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oké, wacht. Ik kan beter. Okay. Ja. Lekker. Beter. Lekker. Ja, maar is hij moeilijk? Oeh. Wat gaan we vandaag doen, Jochen? Wij gaan vandaag proberen, want we weten niet of het gaat lukken. De G-tramp, heeft deze veren. Maar dan gaan we even de supertramp veren in doen. Kijken of dit gaat lukken. Waar denk jij? Ik denk van niet. Ja, net uit de grond geraken. Nee. Ik denk dat er geen spanning op je doek komt. Maar er is maar 1 manier om erachter te komen. En dat is even de Noord opzetten. Even de Noord opzetten. En alle 4 uit de supertramp halen. Daarvoor is Devin erbij. Jongens. We hebben een probleempje toch? Ja. Laat eens even zien. Die past er niet in. Scheisse. Eurotramp veer wel. Eurotramp veer wel. Dus even een kleine verandering. We gaan... De Eurotramp veren erin doen, dat zei ik toch? Eurotramp veren in een G-tramp. Ja. Nieuw probleem. Het past niet. Die past niet. Even ik denk het wel. Als we deze weghalen en die weghalen,
Dat past hier in ieder geval wel. Maar dan hier ook nog niet. Zo staat hij dan. Hoe kunnen we dan maar bij de foonput komen? Dan kennen we hem net zo goed daar neerzetten. Gewoon ver springen. Ik probeer te denken. Ja. Ik denk niet dat het gaat lukken. Kan niet. Brett. Ja, het is je bent altijd... mooi op tijd, vriend, een keer. Ik ben, om precies te zijn, een hele dag te vroeg. Nee, hoe lang was je te vroeg? Een uurtje of twee? Nee, ik ben een hele dag te vroeg. Oh, zo ja, je bent een hele dag te vroeg. Want jij dacht dat je les moet geven, maar... Rooi is het. Ik moet les geven. Dus, nou ga ik maar naar huis editen of zo. Wat zeggen we dan? Nou, doen we dat kan ik nou niet zeggen, want er zijn kinderen bij. Wij zijn aan het eten en wat zegt Brett? Nou, wat sushi. Wasabi is niet pittig. En hij zei net, wasabi is niet pittig. Dus nou gaat hij een scoopie van de wasabi. Nee, hij zei, ik eet heel de bakje op. Daar eet je echt niet op. Ik eet deze helemaal op. In één keer? No reaction. Dat ga je niet doen. Deze? Ja? Nee, meer. Ja, dit is alles. Daar eet je echt niet in één keer op, hè. Eigen risico, hè, vriend. Zo? Ja? Geen reactie. Goed kauwen? Meen je dit serieus? Ik ga wel janken daar, ik denk. Ik denk dat jij morgen vroeg gaat janken. Eet jij die echt op? Dat had ik echt nooit verwacht. Niks dan heb hand. Ik voor jou de volgende. Luister, dit is chips. En wat zit? Carolina Reaper in. Dat is echt de allerpittigste chili die er eigenlijk is op de hele wereld. Nou, dat is goed. Even kleine onderbreking, Brettje. De video van Robin moet 2000 reacties halen. Dan pas gaat hij de chip challenge doen. Dus heb je die video nog niet gezien? Klik even op het i'tje straks. Na deze video doe even reageren, want Robin moet hem echt gaan doen. Het is zaterdag. Wordt weer een leuke dag vandaag. We hebben onze vrienden uit Friesland op bezoek. Gisteren was een beetje klein, chaotisch. Hij gaat springen! Deze mannen zijn echt gek. Klein beetje storm, maar vandaag wordt het weer een leuke dag. Dico, die Friezen die leren het ook nooit, hè? Gaan ze weer op dat plekje zitten, waar ze vorige keer kaart op elkaar klappen. Even de terugblik. Vandaag gaan we leren waarom je altijd naar Jochem moet luisteren als hij iets heeft. Oh, sorry. Echt vol in mijn zak. Ik luister naar Jochem zijn advies van ga hier niet zitten. Nou, dan ga ik toch 2 meter opzij zitten. Ja, maar Jochem bedoelde helemaal niet op die mat zitten. Ja. 2 meter opzij, hè. Dat is onhandig. Echt, als het nou weer gebeurt, dan pis ik in mijn broek van het wachten. Ik ook. Nee. Ja, dat komt nog wel. Komt nog wel. Ja. Hup dan. Yes! Yes! Wat vind je van die Friezen? Helemaal gek. Ik ben op mijn bek gegaan net, jongen, tijdens lesgeven. Loop even naar de trap. Leg even uit wat er gebeurde, want ik heb hem op camera staan. Echt? Ja. Luister even goed. Brett is les aan het geven. Allemaal kids op de baan. Dan gebeurt er dit. Ik was rustig mijn verhaal aan het doen. En toen sprong ik zeg maar naar achteren. Alleen, ja, ik ga het trouwens niet voordoen, daar ga ik weer. Ik sprong zeg maar zo en toen bleef ik hangen. Toen viel ik, zeg maar, ik weet niet precies meer hoe ik viel. Op mijn rug op de trap, maar ik ben denk ik ook met mijn hand tegen mijn mond aangekomen. Want mijn tand zit los. Ja, ik zie het gewoon. Ja, dat is fucked up. Ja, je maakt echt een harde klap, iedereen schok. Maar iedereen is ook weer opgelucht dat het weer goed met mij gaat. Luister, als je geen zin hebt in te werken, zeg het gewoon. Doe dat niet net of je valt en je eigenlijk zit. Doe je voorzichtig aan, vriend. Ja, altijd. Ik doe heel even snel een slokje water, dan gaan we. Hier komen even de andere beelden van Brett dat hij op schicht schenkt. Dames en heren, bedankt voor het kijken. Brettje is oké. Niks aan de hand. Volgende week zit hij gewoon weer in de video, of niet? Ja.